goed. Oké. Shall we? Is goed. Ja, ik ben Gietse Bouwmeester. Ik word in oktober 45. Ik was tot mijn COVID-besmetting AJOS psychiatrie. Dus dat betekent arts in opleiding tot psychiater. En ik moest nog een jaar. En dan was ik psychiater geweest. Maar nu ben ik inmiddels dus 100% afgekeurd. Ik ben Laura. Ik ben 38 jaar. En ik ben eigenlijk basisarts. Dus dat betekent dat ik nooit een specialisatie heb gedaan. Maar ik ben wel gepromoveerd in de nefrologie, in een nierziekte. Nou, mijn naam is Jolien Plantinga. Ik ben 49 jaar en ik was huisarts. Nu helaas niet meer. Arbeidsongeschikt. Huisarts niet praktiserend. Ik ben Peter Wilshoff, ik ben 52 jaar en ik ben kinder- en jeugdpsychiater. Ik ben 3 jaar geleden, in januari 2022, heb ik corona gehad. Ben ik een paar weken ziek van geweest. En daarna dacht ik van, het gaat wel weer, maar het is eigenlijk nooit overgegaan. In mijn geval was er sprake van de ziekte van Lyme. In eerste instantie in 2004 een aangezichtsverlamming. Die is behandeld. Ik dacht dat het daarmee klaar was. En in 2019 kwam die in volle glorie terug in de vorm van een hersenontsteking. Ik ben dus in november 2020 heb ik COVID gekregen. Een aantal weken flink ziek geweest. En eigenlijk daarna dacht ik, vooruit met de geit. Gelijk naar fysio en werk weer proberen op te bouwen. Maar dat ging gewoon totaal niet. Waarschijnlijk is ME bij mij ontstaan na een infectie met een Giardia lamblia parasiet. Dat is een darmparasiet die ik heb opgelopen in Oeganda. Er is ook wel uit de literatuur bekend dat deze darmparasiet ME kan veroorzaken. Als huisarts begon ik, ik was meestal rond 7:15 op de praktijk. Even kletsen hoe de dag eruit zag. Om de 10 minuten een patiënt. Visites lopen, administratie doen. Eventueel nog 's avonds een dienst. Dat was zo'n beetje mijn dag als arts. Voordat ik ziek was, was ik best wel actief. Ik werkte ongeveer 30 uur in de week. Ook veel hobby's. Dus ik had gewoon een actief leven en ook een actief gezinsleven. Ik was meestal 7:15 op mijn werk aanwezig. En dan variërend welke stage ik had. Want ik wisselde per half jaar. Was het dan tot, tussen 5 en 7, zeg maar. 's Avonds was ik klaar. Met werk dan. En dan, 's avonds natuurlijk en in het weekend ook veel nog studeren. En daarnaast heb je dan nog, was 1 keer per 2 weken ongeveer een dienst. En dat betekende dat je aansluitend aan je gewone werkdag dan nog een avond- en nachtdienst had of een weekenddienst. Ja, ging alles gewoon vanzelf. Ik stond rond 1:06 op, ging douchen, sprong op de fiets in de trein naar het ziekenhuis. Dan deed ik een ochtendpoli. Als het tijd was, dan ging ik even lunchen, maar soms werd dat zelfs overgeslagen. Dan had ik in de middag vaak nog overleggen, alle andere dingen, brieven maken. En dan ging ik rond 6:00 weer naar huis. En dan nog even eten koken, filmpje kijken, vroeg naar bed en dan zo weer opnieuw. Ja, totaal anders is het nu. Het is zo'n grote wereld van verschil. Het is nu, 's ochtends als ik wakker word, eerst medicijnen nemen, zorgen dat ik genoeg drink. Dan verhuis ik eigenlijk van mijn bed boven naar hier het bed beneden in de woonkamer. Op een goede dag maak ik zelf mijn ontbijt in de keuken. Wel zittend op een zadelkruk, maar dat gaat dan nog wel. Ja, dan is het eigenlijk 95, 99% van de tijd horizontaal. Ik sta wederom op, maar niet meer om 6:00. Dat lukt echt niet meer. Meestal word ik rond 1:08 door de katten uit mijn bed gehaald. Dan krijgen ze eten en dan ga ik weer even op de bank liggen om daarvan bij te komen.
Een tijdje later maak ik mijn eigen ontbijt. Ga ik weer op de bank liggen. En eigenlijk gaat dat zo de hele dag door. Ja, mijn dagen zien er nu echt heel anders uit. De meeste hobby's kan ik gewoon niet meer doen. Sporten lukt sowieso niet. Lezen gaat moeizaam. Stukjes van een kwartier ongeveer. Koken doe ik nog wel. Dat is eigenlijk ook de enige activiteit die ik echt nog kan. Verder is het gewoon allemaal behelpen. Ja, mijn dagen nu, dat verschilt heel erg per dag. Ik had vanaf dit voorjaar, of vorig voorjaar moet ik zeggen, een behandeling voor POTS gekregen waar ik heel goed op heb gereageerd. Toen kon ik bergwandelen afgelopen zomer. Het was fantastisch. Helaas kreeg ik corona, waardoor ik denk dat daardoor mijn POTS-klachten verergerd zijn geraakt. En nu is het zo dat ik op goede dagen zelf kan koken voor mezelf. Af en toe mensen op bezoek kan hebben. En als het heel goed gaat, een uitje. En op slechte dagen lig ik op de bank en wacht ik af tot de dag voorbij is. Een van de belangrijkste symptomen van ME is post-exertional malaise, PEM. Dat betekent dat je zieker wordt van kleine inspanningen. Als je dus die inspanningen wel doet, dan crash je daarna. Een ander belangrijk symptoom van ME is POTS. Dat is het posturaal orthostatisch tachycardia syndroom. Dat betekent dat je lichaam niet goed bloed tegen de zwaartekracht in van je benen naar je hart en je hoofd kan pompen. Op dagen dat ik post-exertional malaise heb, PEM, voel ik me echt veel slechter en dan kan ik al die dingen niet. Dus dan word ik wakker, vaak met forse hoofdpijn en misselijkheid. Soms moet ik ook overgeven. Heel erg oorsuizen. En eigenlijk het enige wat ik dan doe is gewoon liggen en hopen dat het overgaat. Er zijn soms dagen dat ik gelijk al merk van, ik krijg gelijk een hoge hartslag, ondanks de medicatie. Ik heb pijn op de borst. En dan weet ik al dat ik echt vooral heel veel moet liggen. Ja, dat is een hele lastige, want ik heb de neiging om mezelf voorbij te lopen. En dat is eigenlijk al 3 jaar hetzelfde. In het begin heb ik er heel veel last van gehad. Dan deed ik echt veel te veel. En als ik te veel doe, dan krijg ik allerlei klachten, maag-darmklachten. Soms heb ik ook overgegeven. Dus ik moet dat heel erg doseren. En juist op een goede dag is dat lastig. Ik probeer wel altijd iets te doen. Ook om te kijken van hoe gaat het nu. Maar met mate. Ja, ik ga nog wel af en toe naar de schaakclub. Om het contact niet kwijt te raken. Ja, dat doe ik op goede dagen. Op slechte dagen moet ik daar helemaal niet aan denken. Dan is het vooral veel uitrusten. Nou ja, daar heb ik best wel lang over nagedacht. Maar volgens mij gewoon echt niks. Ik kan me niet herinneren dat het in de studieboeken voorkwam. En later ook niet tijdens de kooschappen. Ook niet dat het serieus genomen werd. Ik kan me nog heel goed herinneren dat ik zat toen in een academisch ziekenhuis. En daar kwam op de polykliniek reumatologie kwam een vrouw. En daar stond in de voorgeschiedenis dus ME. En ik had het gelezen en ik maakte zo'n soort opmerking van, oh jeetje, ik weet niet meer wat ik zei. Maar toen zei die arts, ja nee, ME, hè, geen MS. Niet een echte ziekte, maar je ziet, ze heeft ook, geloof ik, een spastische darm en fibromyalgie. Dus dan weet je het al dat ze waarschijnlijk ook heel veel cavia's heeft. Zoiets zei hij, toen moest hij heel hard lachen. Ik wist wel dat er een chronisch vermoeidheidssyndroom bestond. En dat dan betekende dat patiënten moe waren. Wat ik vooral geleerd heb, was eigenlijk dat je daar niks aan kan doen. En dat de behandeling dus bestaat uit accepteren en proberen in beweging te blijven. En daarnaast viel het woord ME wel eens, maar meer in de context van dat dit bedacht is door patiënten. Omdat patiënten dan een biologische oorzaak voor hun klachten zochten, die er dus niet was. Dus voor mij was ME een soort, iets niet bestaans. Je had MS, dat was een echte ziekte. En ME, dat was iets wat door patiënten was bedacht. Als we er al iets over hebben geleerd,
ging het meer over vooral jonge meiden die soms als ze een virusinfectie hadden gehad, daarna dan langer ziek bleven dan strikt gezien noodzakelijk was. Dat zou dan komen door de ziektewinst, was het idee. Dus instandhoudende factoren waardoor ze ziektegedrag bleven vertonen. Ik denk in het hidden curriculum, zoals ze dat dan noemen, dat we heel veel vooroordelen aangeleerd hebben gekregen. Vooral omdat het bij vrouwen meer voorkomt. Iemand die in jouw ogen toch het weet. Ja, het is natuurlijk je leraar op dat moment. Het is een arts. Zelf ben je, wat was ik, begin 20. Dat ik ook toen geen moment daaraan twijfelde dat hij ongelijk had. Of dat het heel ongepast was wat hij zei. Of dat ik heb het gewoon voor waar aangenomen. En moet eerlijk zeggen dat ik het ook dacht tot bijna 4 jaar geleden. Tot ik er meer over ging lezen en horen. En er dus zelf mee te maken kreeg. Ik denk dat ik de ziekte van Lyme, omdat ik in 2004, dus voordat ik de huisartsenopleiding deed, zelf daar ervaring mee had opgedaan, in elk geval als acuut infectiebeeld zeker serieus nam. Ik had geen idee van de chronische variant. De laatste nascholing die ik over Lyme volgde, werd ook gezegd dat dat überhaupt niet bestond. Dus in zoverre nam ik het niet serieus genoeg, denk ik. Ik denk dat ik als mens door alle vooroordelen, ook in mijn privéleven, wel oordelen had over mensen die ik ontmoette met het chronisch vermoeidheidssyndroom, die ik alleen zag op de dagen dat ze goed waren. Nou, wat ik geleerd heb tijdens mijn studie over ME en chronische vermoeidheid heeft natuurlijk al een hele belangrijke rol gespeeld in hoe ik naar mezelf keek. Nou ja, ik ben dus nu in ieder geval officieel ruim 6 jaar ziek. En pas 1,5 jaar geleden heb ik de diagnose ME gekregen. En dat was eigenlijk voornamelijk omdat ik zelf niet doorhad dat het ME was. Omdat ik er eigenlijk niks over geleerd had. En er zat ook nog een stukje bij van het niet willen hebben. Ik wilde niet zo'n patiënt zijn. Ik wilde liever iets psychosomatisch hebben wat op te lossen was dan een patiënt met chronische vermoeidheid waar niks aan te doen was. En dat was eigenlijk pas toen ik een collega huisarts sprak met de ziekte van Lyme. Dat zij tegen mij zei van, goh Laura, moet je niet eens de literatuur over ME lezen? En zelfs toen heb ik nog gezegd, nee, het is psychosomatisch. Maar zij bleef maar aandringen. En door haar aandringen ben ik het gaan lezen. Ja, en toen ik dat las, toen dacht ik, ja, dit is het. Ja, ik heb echt ME. Tijdens mijn kooschappen, ik deed de kooschappen deels in Suriname. En toen heb ik te maken gehad met kinderen die hondsdolheid kregen. En niet veel later heb ik zelf dengue gehad. Dus dat waren 2 belangrijke momenten dat ik in aanraking kwam met virale aandoeningen. En ik moet zeggen, dat heeft eigenlijk wel bepaald hoe ik daarnaar keek. Dus ik heb het altijd wel serieus genomen. Maar ik merkte dat de omgeving daar heel anders mee omging. Nee, daar was ik me absoluut niet van bewust. Nee. Ik heb wel eens een keer een vraag gehad van een ME-patiënte. Die zei, hoe serieus neem jij chronisch vermoeidheidssyndroom? En ik weet niet meer hoe ik heb gereageerd. Ik denk dat ik gewoon heb gezegd dat ik mensen verwijs als ze daar klachten van hadden. Maar nee, ik was me niet bewust van hoe ernstige impact het kan hebben op het leven van mensen met ME. En helemaal niet dat mensen daarmee uit beeld verdwenen. Nee, dat was ik me niet bewust. Ja, ik had eigenlijk geen idee over de hele geschiedenis van ME. Ik wist niet dat er mensen bestonden met ernstige ME. Ik wist niet dat er mensen in donkere kamers lagen. Ik had eigenlijk gewoon echt geen idee. En het was voor mij, je leert iets. En als er niks meer over wordt verteld, dan ga je gaat ook niet alles maar bevragen en opzoeken. Dus
Nee, ik leerde eigenlijk pas alles over dit verhaal toen ik zelf ziek werd. Ja, en in het begin voelde ik me daar ook heel erg schuldig over. Want ja, hoe kan ik dit hebben gemist of zo? Hè? Ik schaam me er maar ook best wel voor. Zeker nadat ik alle verhalen van deze enorm zieke mensen hoorde. Die dus nu ook mijn lotgenoten zijn. Maar ja, je zit in een systeem. En daar kan je gewoon niet zoveel aan doen. Dus daar probeer ik dan maar mild over te zijn. Ja, dat is heel veel. Nou, wat ik in ieder geval nu zelf meemaak, is dat het gewoon heel zwaar is. Er komt zoveel bij kijken. Nou, wat ik net al zei, je hele leven verandert gewoon. Ja, die impact. Ik denk als je dat zelf meemaakt, dat je dan pas doorhebt hoeveel impact het precies heeft. Daarnaast begrippen als spam en POTS, daarvoor wist ik helemaal niet wat dat was. En nu weet ik dat juist de dingen zijn die het heel erg zwaar maken. Eigenlijk heel anders. Het is natuurlijk, eigenlijk zie ik het nu gewoon als een ernstige ziekte. Natuurlijk zijn er verschillende gradaties waarin mensen ziek zijn. Maar het is echt een multisysteemziekte. Wat je eigenlijk bij de meeste mensen ziet, gewoon niet hun oude leven kunnen leiden. En heel veel moeten aanpassen tot zelfs inderdaad zo extreem ziek zijn dat ze alleen nog maar op bed kunnen liggen. Dat is denk ik wat artsen zich niet realiseren. Ook niet als ze mensen een keer wel zien. Nou, wat ik nu weet, wat ik toen niet wist, is de gigantische ravage die dit soort ziektebeelden in een leven kunnen aanrichten. Dat echt je volledige leven ontspoort. In hoeverre je onvoldoende serieus genomen wordt als patiënt. Welke problemen patiënten daar allemaal mee krijgen. Onder andere op financieel gebied bijvoorbeeld. Of wat voor een impact het allemaal op relaties heeft. Nogmaals, ik kan me niet herinneren dat wij in de praktijk een patiënt hadden die zo ziek is als ik uiteindelijk zelf ben geworden. Ik was daar niet van bewust, nee. Ik wist ook niet dat wij... ik wist wel dat er bij medische behandelingen complicaties konden ontstaan. Maar dat was vooral bij ingrepen en niet bij ziektebeelden en de behandeling met bijvoorbeeld fysiotherapie of cognitieve gedragstherapie of dat soort zaken. Nee. Ja, ook moeizaam. Toen ik bij de huisarts kwam, nam ze het op zich wel semi-serieus. Maar ze maakte wel duidelijk dat ik de enige in de praktijk was die zoveel klachten had. En toen ik nog een of 2 keer later terugkwam bij haar, omdat de klachten eigenlijk alleen maar heftiger werden en vervelender werden. Toen zei ze ook van ik hoop niet dat je verwacht dat ik me nu ga verdiepen in long-covid. En toen dacht ik later... nou, dat verwacht ik eigenlijk wel. Als je toch als huisarts een patiënt hebt die ernstig ziek is door een bepaald ziektebeeld, dan is het toch niet raar als je je dan daarin gaat verdiepen als arts. Nou, ik ben door mijn huisarts in eerste instantie zeker serieus genomen. En gelukkig ook nu word ik nog heel serieus door haar genomen. De neuroloog waar ik terecht ben gekomen in het ziekenhuis, die heeft mij in eerste instantie echt totaal niet serieus genomen. Maar de neuroloog die heeft ontkend dat ik een hersenontsteking had. 3 maanden later ben ik teruggegaan om dat uit te spreken. Toen heeft hij nog steeds ontkend dat ik een hersenontsteking had gehad. Het heeft uiteindelijk, ik denk bijna 2 jaar geduurd, tot zomer 2021, dat er een neuroloog was die zei inderdaad op de MRI zijn er afwijkingen te zien die wijzen op een hersenontsteking. Dus die diagnose heeft 2 jaar op zich laten wachten. Ik heb toen gevraagd, ik heb het idee dat de doorbloeding van mijn hoofd niet goed is.
Daar is toen niet naar gekeken en uiteindelijk de diagnose POTS is pas gesteld in het voorjaar van 2024. Dus het heeft een hele tijd geduurd voordat ik wat dat betreft goed genoeg behandeld ben. Uiteindelijk heeft het van 2019 tot 2024 geduurd voordat ik de diagnose POTS ook kreeg. Ja. Gelukkig viel dat wel mee, want ik had een huisarts die daar vrij nuchter in was. Het was misschien zelfs eerder andersom. Ik zelf twijfelde heel erg wat er precies aan de hand was. Ik dacht van ja, is dit nou long COVID of heb ik misschien toch iets anders? En de huisarts was heel nuchter. Die zei gewoon ja, maar ik ken jou zoals je voor de corona-infectie was. Toen kon je heel veel, was je sportief, had je goede conditie. Hoe je nu bent. Dus ze zegt dat is zo'n duidelijke wereld van verschil. Dat moet wel long COVID zijn. Ja, ik bleef dan toch twijfelen. En ik zei, ja, maar zou het dan toch niet iets bijvoorbeeld met mijn hart kunnen zijn? Dus zij heeft toen nog wel een aantal onderzoeken gedaan voor de zekerheid. Dus ik heb een ECG gehad, ik heb nog een Holter gehad. Er is nog wat bloedonderzoek gedaan. Om echt zeker van te zijn dat het niet iets anders was. Ik was wel heel blij met haar dat het zo is gegaan. En ook na die onderzoeken zei ze nog een keer van, ja, dit is zo duidelijk long COVID. Daar hoef je echt niet meer aan te twijfelen. Dat hielp mij wel. Nou, mijn traject werd natuurlijk in grote mate bepaald door mijn eigen kennis. En er was ook niemand die er tegenin ging. Dus mijn huisarts ging daarin mee, de psycholoog ging daarin mee, de fysiotherapeut ging daarin mee. Dus er was ook niemand die tegengeluid gaf. Ik was niet iemand, zoals er zijn veel ME-patiënten die al heel vroeg weten dat ze de ziekte hebben en niet geloofd worden. Dat was bij mij niet, want ik geloofde het zelf gewoon niet. En op het moment dat ik aangaf van ik denk dat ik ME heb, toen werd ik wel naar een internist verwezen. En die internist heeft ook de diagnose gesteld. Maar die was wel meteen zo van, ja, ik geloof wel dat je ME hebt, maar ik kan er verder niks aan doen. Dus ik wil je niet helpen met medicijnen of met symptoomverlichting. Dus daar was dan wel de kous mee af. Nou, omdat mijn huisarts mij elke keer op wees van dit is gewoon long COVID, was het in mijn geval wel makkelijk. Alleen de mogelijkheden die je dan vervolgens hebt, die waren wel heel beperkt. In het begin werd gezegd van we kunnen niks. Ik ben eerst naar de fysio geweest, maar die had ook eigenlijk geen ervaring mee. De ergotherapeut, waar ik heel tevreden over was, maar die had eigenlijk ook nog weinig ervaring met long COVID. En alle andere verwijsmogelijkheden, daar zei de huisarts meteen van ja, ik heb vaker mensen met long COVID geprobeerd te verwijzen. Bijvoorbeeld naar een neuroloog of naar een internist, maar ik krijg alle verwijzingen gewoon weer terug. Dat heeft helemaal geen zin. Ja, want wat ik zie is dat bij veel medici inmiddels wel een deel geloofd wordt dat ME een echte ziekte is. Maar dat ze nog steeds heel erg handelsverlegen zijn. Dus dat ze nog steeds denken het is iets geks, iets onbegrijpelijks, iets waar we helemaal niks mee kunnen. Terwijl we inmiddels weten dat je wel met symptoombehandeling in ieder geval de klachten iets kan verlichten. Zo kan je POTS-klachten iets verlichten. Je kan aan pijnreductie doen. Je kan meedenken over problemen met slapen. Dus er zijn echt wel dingen waardoor je de levenskwaliteit van patiënten kunt verbeteren. Ondanks dat er nog geen curatieve behandeling is. Nou ja, dat was een ingewikkeld traject. Ik heb gevraagd om onderzoek naar de doorbloeding van mijn hoofd. Er werd gezegd, nou daar kijken we niet naar, want daar doen we toch niks aan. Dus dat was best lastig. Dat was, weet je bent op een gegeven moment ook zo ziek, dat als iemand op zo'n moment zegt, ja daar doen we niks mee. Dat je denkt, oh ja, nou dit is het dan. Wat mij betreft betekende dat zelfs dat ik gesprekken heb gehad over euthanasie. Omdat ik dacht, nou ja, als dit het leven is en ik kan helemaal niks, dan weet ik niet hoe ik het leven moet doen en vol moet houden, zo ziek als ik was. Uiteindelijk ben ik langzaamaan toch weer wat opgeknapt. Dus is het euthanasietraject voorlopig in elk geval on hold gezet. Maar ja, het heeft wel een enorme impact. Het gebrek aan hulp die je krijgt als je vraagt. Ja.
Nou ja, ik heb in het begin dus geprobeerd te revalideren bij de fysio. En het idee was toen nog natuurlijk opbouwen. Dus dan begon ik met 5 minuten fietsen. Nou ja, achteraf gezien was dat natuurlijk al veel te veel. En daar ben ik ook wel vrij snel mee gestopt. Eigenlijk hetzelfde bij na een jaar ongeveer ben ik bij een revalidatiecentrum geweest. De bedoeling was daar 3 keer per week naartoe. Ja, dat ging gewoon helemaal niet. Van die 2 keer dat ik geloof ik geweest ben, heb ik geloof ik 2 maanden last gehad. In het begin, toen ik zo ziek was met de hersenontsteking, toen dacht ik, nou, dit is natuurlijk eventjes, want zo was het me altijd geleerd. Infectieziektes, dat is kort maar krachtig en dan ben je er vanaf. Ik wilde zo snel mogelijk revalideren, dus ik ben toen naar een revalidatiecentrum geweest. Daar heb ik ook Graded Exercise Therapy gekregen. Dat wist ik op dat moment niet hoor, dat dat zo heette en ook niet dat dat het was. Ik dacht alleen maar, ik wil heel graag trainen en beter worden en dus moet ik oefenen, want dat is zoals het werkt. Ik werd er eigenlijk alleen maar zieker van. Elke keer als ik was geweest, moest ik daar van bijkomen en had ik meer klachten. Ja, ik heb in 2023, in het voorjaar, heb ik een reïntegratietraject gevolgd bij een revalidatiecentrum. En van tevoren was ik heel hoopvol. Ik heb ook zelf toen daarom gevraagd. Omdat op dat moment was dat eigenlijk het enige wat in Nederland mogelijk was. Ja, en vanaf het begin was het gewoon heel zwaar voor mij. Dat heb ik toen ook aangegeven. En ik heb dat dan tot de 10e week volgehouden. En toen hebben we gezegd, ja, ik kan gewoon niet meer. De oefeningen werden ook steeds zwaar. Dus ik deed fitnessoefeningen. En ik merkte gewoon dat wat ik in het begin nog wat vooruitgang had, ging ik weer achteruit. Dus ik kon steeds minder gewicht volhouden. En in januari heb ik hem toen weer gezien. En toen was het voor het eerst dat ze zeiden van ja, achteraf is het programma misschien te zwaar geweest voor jou. Maar ja goed, toen was ik dus een half jaar verder. En ja, ik was eigenlijk slechter dan toen ik aan het programma begon. Omdat ik niet wist dat ik ME had en dacht dat er een psychosomatische oorzaak was, heb ik dus ook hulp gezocht bij een psychosomatische fysiotherapeut. En ondanks dat die psychosomatische fysiotherapeut me wel heel erg goed geholpen heeft met voelen in mijn lichaam en kijken wat er aan de hand is, was de behandeling toch wel gericht op opbouwen. Op genezen eigenlijk. Dat was natuurlijk wel het idee. En daardoor ging ik wel elke keer over mijn grenzen. En ik wist niet wat PEM was, dus ik wist ook niet dat je je in een moment best wel oké kan voelen en daarna heel slecht kan voelen. Dus ik begreep dat ook niet. Ja, en dat heeft wel bijgedragen aan de progressie van mijn ziekte. Want toen ik ziek werd, was het milde ME. En inmiddels is het matige ME meer aan de ernstige kant als het ware. Dus het heeft wel echt een progressie doorgemaakt. Nou ja, ik heb niet echt nare ervaringen. Alleen ik had wel tijdens dat revalidatietraject dat ik heel erg aan mezelf ging twijfelen. Dus ik overtuigde mezelf van elke keer van ik ga wel en het is goed voor me en ik moet volhouden. Maar tegelijkertijd nemen de klachten toe. Dan ga je continu denken van ja, maar is het wel verstandig wat ik doe? En daarin werd ik niet echt gesteund. Dus ik kreeg alleen maar steeds te horen van nee, je moet niet te veel nadenken. Ja, maar dat is toch logisch dat ik ga nadenken van ik merk gewoon dat ik klachten krijg. Daar moest ik maar niet te veel mee bezig zijn. Dat vond ik wel vervelend. Waar ik me het meest ongezien heb gevoeld in de geneeskunde, in de gezondheidszorg, is bij de verzekeringsarts. Gelukkig niet in de curatieve geneeskunde. Daar kwam ik voor mijn WIA-beoordeling. En ik vertelde aan die verzekeringsarts dat ik me voorbij moe voelde. Ik wist toen zelf ook nog niet dat het ME was, maar ik voelde wel echt dat dat mis was. En toen zei ze tegen mij, ja, dat kan niet. Want dan zou het chronisch vermoeidheidssyndroom moeten zijn en dat erkennen wij niet, dat bestaat niet.
Nou ja, op zich heb ik die inderdaad wel. Een deel van de dingen net al verteld. Ik heb ook een boek geschreven over mijn ervaringen in de zorg. Dat is zowel vanuit mijn patiëntenperspectief als ook hoe deed ik dat eigenlijk als dokter. Dus in zoverre wil ik daar zeker wel wat over delen. Ik heb er ook een gedichtje bij geschreven. Ik lees hem even voor. Na jaren theorie leerde ik verder in de praktijk. Daar ga ik toch. Elke patiënt een nieuwe les. Soms iets kleins, dan weer iets groots. Maar het meeste leerde ik toen ik promoveerde tot patiënt. Nou ja, de afgelopen decennia is er natuurlijk heel veel ingezet op de gedragsmatige kant. Als het gaat over behandelingen van ME. Er werd natuurlijk gedacht dat patiënten hun eigen vermoeidheid in stand hielden. Nou, daar werd dus cognitieve gedragstherapie voor gegeven. En er werd gezegd dat patiënten hun activiteiten moesten opbouwen door middel van graded exercise therapie. En dat is eigenlijk nog steeds, in de huidige richtlijnen, zelfs in Nederland staat dat nog steeds. Nou, en die behandelingen zijn natuurlijk hartstikke schadelijk geweest voor patiënten. Want ze zorgen ervoor dat patiënten dus niet naar hun lichaam gingen luisteren. Ze over hun eigen grenzen gingen pushen. En ook zichzelf niet meer serieus gingen nemen. Want ze werden keer op keer verteld dat wat in hun lichaam gebeurde, wat zij voelden, dat dat niet waar was. En dat heeft echt zo ontzettend veel schade aan deze patiënten aangedaan. Ik denk dat een groot deel van de patiënten verergerd is door deze behandelingen. Ja, ik denk dat zowel cognitieve gedragstherapie als graded exercise therapy voor ME dat het volslagen achterhaald is. En inderdaad ook schadelijk. Ik denk zeker dat het belangrijk is dat mensen met dit soort ernstige ontsporende ziektes, dat die psychosociale ondersteuning krijgen. Maar er hoeft niet gewerkt te worden aan de gedachten die mensen erover hebben. Sterker nog, dat is kwalijk. Ja, dat kost zoveel energie. Als je het jezelf gaat verwijten dat je ziek bent, dat moet je niet hebben. Ja, nou volop inzetten, dat is sowieso uit den boze, denk ik. Want er is genoeg onderzoek die heeft aangetoond dat als we CGT gaan inzetten of graduele exercise, dat dat averechts kan werken. Dus dat je dat eigenlijk gewoon niet moet doen. Eigenlijk vind ik ook niet dat dit moet worden gedaan door iemand die CGT toepast binnen de psychiatrie. Ik vind het eigenlijk veel meer voor een ergotherapeut. Waarbij de ergotherapeut gaat kijken met de patiënt van wat kan je nu aan en hoe kunnen we die belasting zo goed mogelijk verdelen. Ik denk dat CGT en GT in principe prima behandelingen kunnen zijn voor heel veel aandoeningen. Maar als je merkt dat het niet werkt of zelfs averechts werkt, dan moet je er natuurlijk mee stoppen. Dus dat is iets heel geks dat daarmee is doorgegaan en dat er zelfs onderzoeken zijn geweest waarbij de resultaten te optimistisch geïnterpreteerd zijn of waarbij zelfs dingen weggelaten zijn om maar mensen te laten zien dat het wel werkt. Terwijl het juist helemaal niet werkt. Ja, ik heb heel veel mensen met CGT. Ik ben zelf CGT-behandelaar. Alleen het is wel een groot verschil of je dat doet bij iemand bijvoorbeeld met een depressie of een angststoornis. Of iemand met een lichamelijke aandoening. Dat is ook sowieso... eigenlijk is het ook niet zo ingewikkeld. Er zijn gewoon protocollen waarin dat verschil wel duidelijk is. Wat ik zelf het belangrijkste vind, is dat je voordat je überhaupt gaat behandelen, heb je een aantal gesprekken met een patiënt om te onderzoeken van wat speelt er allemaal precies en wat voor doelen gaan we formuleren. En daar moet je het over eens zijn. En als je dan al gaat behandelen, dan moet je natuurlijk rekening houden met de belastbaarheid van de patiënt. Dus dat is eigenlijk bij elke CGT-behandeling zo. Dus
ik snap niet, als ik dingen lees over mensen die CGT hebben gehad en die echt worden gepusht om door te zetten. Ik denk, ja, zo hoort het überhaupt niet. Ja, ik was natuurlijk psychiater in opleiding. En een deel van die opleiding is ook psychotherapie. Het geven van psychotherapie, waaronder ook dus CGT. Dus ik heb daar een opleiding in gehad en ook mensen mee behandeld. En dat waren met name mensen met angst- en paniekklachten. En het grote verschil is denk ik dat bij dat soort mensen gaat het om dat je een irreële gedachte probeert te beïnvloeden. Zoals van als ik naar buiten ga, ga ik dood. Of als ik dit doe, dan gebeurt er iets catastrofaals. Terwijl bij mensen met postinfectieuze ziekte is natuurlijk de gedachte, als ik wat doe, dan voel ik me slechter. Dat is gewoon de waarheid, dat is geen irreële gedachte. Dus daarom kan je dat ook helemaal niet met CGT behandelen. Wat we bij ziektes als ME heel erg zien, is dat in mijn opinie het ongemak van de arts ertoe leidt dat de ziekte in de psychosomatische hoek wordt gezet. Het is ook wel iets wat ik zelf herken, dat het ongemakkelijke gevoel van geen grip op iets hebben. En dat zien we in de geschiedenis eigenlijk ook telkens weer. Elke keer als er nieuwe ziektes zijn waar artsen nog geen grip op hebben, ja, dan worden ze in die psychologische hoek gezet. Nou ja, astma is daar een voorbeeld van. Maagzweer is daar een voorbeeld van. HIV is daar een voorbeeld van. En ME is daar ook een voorbeeld van. En ik denk dat het met name gaat over het omgaan met ongemak. Het omgaan met het niet weten. En daarin nieuwsgierig te zijn. En dat is voor mijn gevoel wat er heel erg mist. Is de nieuwsgierigheid naar wat is hier nou aan de hand. In plaats van, oh, ik voel iets ongemakkelijks en ik weet het niet. Dus ik zet het in die hoek. Ik denk dat dat de crux is. Ik heb het ook zelf dus meegemaakt in mijn revalidatietraject. Er werd gewoon gezegd van nou, we weten eigenlijk niet zo goed wat er biomedisch speelt. Dus ga daar maar niet te veel mee aan de slag. En laten we gewoon doen waar we wel wat van weten. En dat is dan het psychosociale stuk. Ja, ik vind dat dan vreemd, want je gaat je dan volledig daarop richten. Terwijl er wel gewoon fysieke klachten zijn. Ik denk, ja, ik snap dat dan niet. Ja, ik snap wel waarom het gebeurt. Het is een soort van, het lijkt wel een soort van reflex van nou, als we daar niet zoveel van weten, dan gaan we daarmee aan de slag. En mijn behandelaren waren er ook wel eerlijk in, dat heb ik wel gewaardeerd. Maar ik denk, je kan het niet simpelweg gaan vergeten. Ik denk dat samenhangt met heel veel vooroordelen over vrouwen in het algemeen. De maatschappelijke positie van vrouwen in het algemeen. Zo'n beetje 70-80% van de mensen met een PAIS is vrouw. Ja, en het beeld bestaat al gauw dat als vrouwen er meer last van hebben, dat het dan toch wel psychisch moet zijn en stress of hormonen. Daarbij wordt denk ik gemakshalve vergeten dat ook reuma en ook MS en andere auto-immuunziekten meer voorkomen bij vrouwen. Dus dat ook PAIS deels auto-immuun te verklaren valt, dat wordt gewoon weggeveegd. Wat ik net al zei, als dat in de opleiding van artsen niet verandert, als het beeld van de artsen niet verandert, als er zo'n groep hardnekkige psychologen is die het zich eigenlijk soort van blijven toe-eigenen en die de verkeerde therapieën blijven aanraden. Ik denk dat dat een groot deel van het probleem is. En natuurlijk, wat ik ook zei, is dat een heel groot deel van de patiënten gewoon eigenlijk niet zichtbaar is. Je ziet ze niet in de ziekenhuizen. Ja, ten eerste omdat er nergens een plek voor ze is. En ten tweede omdat het voor heel veel mensen gewoon te zwaar is om überhaupt dat te ondernemen. Ja, ik ben vooral erg teleurgesteld geraakt. Want ik kan nog steeds niet snappen waarom er zo weinig aandacht is voor een nieuwe ziekte.
En dan gaat het vooral over long COVID in dit geval. Maar ik denk dat hetzelfde heeft gespeeld met ME. Ik denk van, je zou toch juist als arts heel erg geïnteresseerd moeten zijn. Wat is hier aan de hand? En ik zie dat het heel weinig interesse heeft. Er zijn wel een aantal artsen en onderzoekers die er wel in duiken. Maar ik zou denken van dat zou toch eigenlijk voor iedere arts moeten gelden. Dat je juist wilt weten wat er speelt. Dat je interesse gewekt wordt. En dat je daarmee aan de slag gaat. En dat zie ik nauwelijks. Ja, daar ben ik eigenlijk wel teleurgesteld in. Ik was altijd heel erg trots op om arts te zijn. En keek ook altijd wel toch wel een beetje op tegen het artsenberoep. En nou is dat in de loop van de tijd al wel iets veranderd. In de zin van dat ik er wel achter kwam dat je een leuke en empathische artsen hebt en iets minder empathische artsen. Maar ik had toch wel verwacht dat elke arts toch wel qua kennis en qua wat je voor patiënten kan doen, het uiterste eruit zou halen. En dat dat niet zo is, dat vind ik gewoon bizar. En ook dat er, toen ik ziek werd, bleek dat er eigenlijk bijna een hele wereld was van mensen met vooral ME dan, die thuis ziek zitten te zijn, soms als doodziek. En dat daar helemaal niet naar wordt omgekeken. Dat vond ik echt bizar om daarachter te komen. Dat snap ik nog steeds niet. Het ziek zijn heeft mij wel heel erg veranderd. Allereerst heb ik zelf geleerd hoe het is om kwetsbaar te zijn. Om aan de andere kant van de tafel te zitten, van de behandeltafel. En ook dus mee te maken hoe het is als er eigenlijk geen opties voor je zijn. Hoe frustrerend het is om niet naar geluisterd te worden. En ik heb dus ook gezien dat wat ik dacht dat heilig was, de medische wetenschap. Ik ben zelf gepromoveerd. Dat dus niet altijd heilig is. In die zin dat, bij ME is er heel veel onderzoek gedaan. Maar dat was in laag gerankte bladen met lage impact factor werd het gepubliceerd. En dus deed ik dat zelf af als niet betrouwbaar. Maar ik zie nu ook dat dat dus te maken heeft met hoe populair iets is. Dus of iets in een populair wetenschappelijk tijdschrift terechtkomt, heeft niet alleen te maken met hoe goed onderzoek is, maar ook hoe populair het onderwerp is. En dat is denk ik waar het bij ME aan schort. Dat de grote bladen gewoon niet geïnteresseerd waren in dit onderzoek, zelfs als het gewoon heel degelijk uitgevoerd werd. Ja, en daarnaast heb ik natuurlijk ook gezien waar de gezondheidszorg faalt. En ook mijn eigen rol daarin. En dat is wel iets wat best confronterend was. Want je zit zelf in dat systeem en je gelooft daarin. En als patiënt stap je daaruit. En dan zie je opeens ook wat er wel misgaat. Ja, ik hoop als arts en als mens dat er serieuzer gekeken gaat worden naar medische problemen die meer bij vrouwen voorkomen dan bij mannen. Gelukkig komt er steeds meer aandacht voor tegenwoordig. Er is bijvoorbeeld ook de stichting Voices for Women, die vrouwengezondheid meer in de picture weet te spelen. Wat ik hiervan heb geleerd is dat het zo belangrijk is dat je gewoon luistert naar je patiënt en ook nieuwsgierig blijft. Ja, dat scheelt al zoveel. En zelfs als je niks kan als arts, dat je dan toch erin gaat verdiepen en dat je dan toch mee gaat denken met een patiënt. In plaats van zeggen van ik kan hier niks mee, dus ga maar naar een ander of ik kan gewoon niks voor je betekenen. Als eerste zou ik denk ik willen zien dat er veel meer aandacht voor postinfectieuze ziekten is. Beginnend bij onderwijs, maar ook onder de huidige artsen al. Dat het een soort erkend specialisme wordt. Met echt expertise en dat mensen in het algemeen ook weten dat het gewoon een ernstige ziekte is. Dat je niet alleen ziek kan worden van Lyme of COVID of Giardia-infectie of wat dan ook. Maar dat er ook een risico op is dat het jou een ziekte oplevert waar de rest van je leven mee moet doen.
En ik denk dat artsen zich dat nu niet genoeg realiseren. En dat er ook iets wordt gevonden voor alle mensen die te ziek zijn om naar het ziekenhuis te gaan. Dat daar bijvoorbeeld thuisteams voor komen. Om toch te kijken wat er aan te doen is. Ja, wat mij betreft is het nodig dat cognitieve gedragstherapie en graded exercise therapy bij postacute infectieuze syndromen volledig losgelaten gaan worden. Er mogen misschien zelfs wel excuses voor worden gemaakt voor de schade die daardoor berokkend is. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Ik denk het allerbelangrijkste wat gaat veranderen in hoe we naar deze ziekte kijken, is dat we het gewoon gaan zien als een normale biomedische ziekte. Dat ME en long-covid niks anders is dan reuma of diabetes of welke andere chronische ziekte dan ook. We zitten nog steeds een heel klein beetje vast in dat psychosomatische denkbeeld. Dat is zo hardnekkig geweest. Maar ik hoop eigenlijk vooral dat jonge collega's, mijn generatiegenoten en eigenlijk ook al degenen die daarna komen, dat die gewoon meer kans zullen krijgen om zich te verdiepen in deze ziekte. Dat het meer in het curriculum wordt opgenomen. Dat ze er in de praktijk meer ervaring mee kunnen opdoen. Ik denk dat dat ook heel erg gaat helpen in de zichtbaarheid van deze ziekte. Ik denk niet heel erg een betere arts, maar misschien wel nederiger en nog meer bewust van dat er heel veel is wat we niet weten. En wat ik dus ook niet weet. Ik denk wel dat ik geleerd heb wat kwetsbaarheid is. En ook geleerd heb daardoor dat je aannames als arts niet altijd kloppen. Maar ik heb ook mijn andere eigen valkuilen. En als ik ooit weer zou kunnen werken, wat ik echt super erg hoop, dan zal ik ook weer op andere dingen in mijn eigen valkuilen vallen. Dus ik denk dat het voor een deel wel geholpen heeft. Maar of ik echt een betere dokter ben geworden, dat weet ik niet. Theoretisch misschien wel. Omdat ik me veel bewuster ben van alle blinde vlekken binnen de geneeskunde. Veel nieuwsgieriger ben geworden. Veel meer praktijkervaring heb wat dat betreft. Praktisch gezien niet, want ik ben volledig arbeidsongeschikt. Dus ja, misschien wel, maar helaas in het echt niet. Ik hoop het. Ik zou echt niet weten. Ik vind het lastig om natuurlijk over mezelf iets te zeggen. Ik vaak te denken, hoe heb ik dat zelf eigenlijk vroeger met mijn eigen patiënten gedaan? Heb ik ook vooroordelen gehad of mensen teleurgesteld hierin? En ik kan me niet voorstellen, nu ik dit zelf heb meegemaakt, dat ik dat in de toekomst zou doen. Dus ik hoop dat ik ooit weer echt aan het werk kan als arts. En dan hoop ik ook dat ik hiervan geleerd heb dat ik in ieder geval de juiste benadering heb. Maar ja, of dat ook zo zou zijn, dat moet de toekomst uitwijzen. Ik hoop dat ik collega's nieuwsgieriger kan maken naar dit soort ziektebeelden, postacute infectiesyndromen. Dat een veel groter en veel ernstiger probleem is dan hoe het tot nu toe, hoe serieus het nu tot nu toe wordt genomen. Neem mensen met dit soort klachten serieus. Wees nieuwsgierig als ze je wijzen op informatie. Want zij zijn eigenlijk de experts. Kijk, wij leren als dokters dingen uit een boek, maar als patiënt weet je pas echt wat het is. En nieuwsgierigheid is heel erg belangrijk, denk ik. Nou, wat ik net zei, blijf geïnteresseerd in de patiënt. Blijf nadenken van hoe kan ik deze patiënt met deze klachten toch helpen, ondanks alles. Dat het echt is dat een postinfectieuze ziekte levens verwoest. En dat ze zich bewust moeten zijn van alles. Dat als er uit onderzoeken komt dat er geen afwijkingen zijn. Dat niet betekent dat iemand niet heel ziek kan zijn. En
dat het juist misschien een reden moet zijn om nog beter je best te doen om mensen te helpen. Nou, vooral om de hoop niet op te geven. Dat er ooit meer behandelvormen worden gevonden. En ook meer begrip gaat komen. En zoek ook steun bij elkaar. Ik zit dan zelf in een groep met allemaal artsen met dit soort klachten. En ik vind dat enorm steunend. Nou, ik hoop aan mijn medepatiënten mee te geven. Vooral houd moed. En realiseer je dat het onkunde is en geen onwil. Ik denk dat echt dokters over het algemeen met de beste bedoelingen hun best doen om zo goed mogelijke zorg te leveren. Maar dat het helaas niet altijd zo goed gaat als het mooi zou zijn. Ja. Hou vol. Dat is ook wat ik tegen mezelf zeg. Zeker op de momenten als ik me heel erg slecht voel, probeer ik met mijn verstandelijke deel te bedenken van er is al heel veel beweging, het is steeds bekender, er zijn meer onderzoeken. Uiteindelijk zal er hopelijk toch iets komen waardoor we ons in ieder geval iets beter kunnen voelen. En daar moet ik dan maar op blijven hopen en vertrouwen. En ik denk dat dat voor eigenlijk alle patiënten geldt. Als ik dan denk aan al mijn lotgenoten, wat ik hen het liefst zou meegeven is denk ik, blijf jezelf laten zien. Blijf vertellen over deze ziekte. Blijf het delen met je arts, met je familie, met je naasten. Want ik geloof echt dat hoe meer mensen kennis over deze ziekte krijgen, hoe makkelijker het voor ons gaat worden. En hou vol. Ik hoop echt dat er betere tijden komen. En ik geloof ook dat die komen, maar ik weet niet op welke termijn. Maar samen zijn we sterk. Mijn naam is Mark Vink en ik ben een huisarts en verzekeringsarts die al vele jaren bedlegerig is vanwege ernstige ME. Toen ik als verzekeringsarts bij de GMD werkte, kwam ME op en leerden we dat deze patiënten altijd moe zijn, op ziektewinst en een uitkeuring uit zijn en dat je ze geneest met cognitieve gedragstherapie en oefentherapie. Ik heb altijd aan sport gedaan, dus de gedachte dat je met bewegen weer gezond kon worden sprak me wel aan. Helaas veroorzaakte oefentherapie een ernstige terugval, waardoor ik al vele jaren bedlegerig ben en ik ben er inmiddels achter dat ik een van velen ben. Deze therapie is zo schadelijk omdat je gedwongen wordt over je grenzen te gaan en als je dat bij deze ziekte doet, dan krijg je ernstige terugvallen waarvan je in de afwezigheid van effectieve medicamenteuze therapie niet geneest. Een vergelijkbaar ernstige verslechtering na triviale inspanning met abnormaal traag herstel zien we momenteel bij naar schatting 75% van de long-covid-patiënten. Bloedonderzoek bij mezelf heeft laten zien dat ik een ernstig energieproductieprobleem op cellulair niveau heb, zoals ik in een wetenschappelijke publicatie in 2015 heb aangetoond. Dat probleem los je niet op met praten of met bewegen. Mede ook door mijn eigen analyses en wetenschappelijke publicaties is het duidelijk geworden dat er geen wetenschappelijke basis is voor het gebruik van cognitieve gedragstherapie en oefentherapie voor ME. Van een maatschappelijk en verzekeringsgeneeskundig standpunt uitgezien zijn deze therapieën funest, want ze leiden tot een toename en niet tot een afname van het aantal arbeidsongeschikten. Patiënten roepen al sinds 1990 dat beide therapieën schadelijk en niet effectief zijn. Als we naar hen hadden geluisterd, in plaats van ze belachelijk te maken, dan hadden we nu verschillende effectieve therapieën gehad voor postinfectieuze ziektes zoals ME en long-covid en dat had onze samenleving vele miljarden gescheeld.
Dit illustreert hoe belangrijk het is om naar patiënten te luisteren, want zij zijn per slot van rekening de ervaringsdeskundigen die vaak veel meer van een ziekte weten dan veel dokters. En ja, ik behoorde ook tot die dokters die weinig of niets van deze ziekte wisten voordat ik zelf deze ziekte kreeg.